Ja, goedemiddag allemaal. Fijn dat jullie gekomen zijn. En ook de mensen die kijken op het internet. Ja, het is vandaag ook speciaal, omdat deze week het Loofhuttenfeest gevierd wordt. En ja, dat is een heel mooi feest. En het heeft ook zeer veel betekenissen. Ik kan daar helaas niet alles over zeggen, want er valt heel veel over te zeggen. Ik kan er maar een paar enkele dingen ga ik nu uitlichten erover. En ja, dus ik wil ook wat bijbelgedeeltes er ook bij lezen. Het Loofhuttenfeest, dat is eigenlijk een najaarsfeest. En ja, Pesach en alles, dat heeft met de opstanding van Jezus te maken. En Pinksteren en ook, dat zijn de voorjaarsfeesten. Maar het najaar, ja, dat is meer gericht op de komst van de Messias. En over wat nog gaat komen. De profetieën die gaan over, de grote verdrukking die nog komt. En over duizendjarig vrederijk. En over dat de duivel gebonden zal worden. Wat ook in het boek Openbaringen beschreven staat. En dan helemaal aan het einde. En dat beeldt de achtste dag uit. Want je hebt eerst het Loofhuttenfeest, dat is 7 dagen. En dan krijg je de achtste dag. Dat is de dag na het Loofhuttenfeest. En dat heeft dus ook heel veel betekenissen. Het woord of het getal 8, dat is het getal van Jezus. Dat heeft met de volheid te maken. Met de eeuwigheid. 8, dat staat, kijk, dat is ook de ringen. En ja, dat staat ook voor het nieuw Jeruzalem, wat uit de hemel zal nederdalen. En het Loofhuttenfeest, dat beeldt uit, ook uit het 7e millennium. Dat, kijk, we zitten nu in het 6e millennium. En dat, ja, volgens de Bijbelse kalender zitten we wel bijna aan het einde daarvan. We zitten nu in het 6e millennium. Dus, en als dat voleindigd is, dan komt het duizendjarig vrederijk. Niemand weet precies wanneer het komt, maar we weten wel dat het ook niet echt heel lang meer ook kan zijn. Ja, het staat niet echt in Gods woord, maar bijvoorbeeld de geboorte van Jezus. Kijk, het is ook een feest waarvan God niet echt gezegd heeft om dat te vieren. Want we kennen dus de feesten van de Heer in Leviticus 23. Maar de geboorte van Jezus, ja, niemand weet ook precies wanneer die geboren is. Kijk, dat heeft eigenlijk ook weer, ik denk ook van de Rooms-Katholieke Kerk. Ik weet niet wie dat precies ingesteld heeft. Maar ja, het is ook niet gezegd dat dat 24 en 25 december is. Maar men denkt dat Jezus misschien ook wel met het Loofhuttenfeest geboren zou kunnen zijn. En omdat hij ook op de achtste dag besneden werd, heb je ook weer 8. En 8, dat staat ook voor heiliging en reiniging. Je komt door de hele Bijbel, kom je eigenlijk dat ook tegen, hè? De achtste dag in het Oude Testament met de wetten van Mozes. Dan had je ook met die priesterwijding, dat was ook altijd 7 dagen. En dan de achtste dag, dan werden de priesters ingewijd. En ja, op de achtste dag werden de jongetjes besneden. En ja, je komt heel veel bijbelteksten tegen door de hele Bijbel heen, dat op de achtste dag dingen moesten gebeuren. Dus alles heeft een beetje met elkaar te maken. En dan wil ik nog iets zeggen over de verheerlijking op de berg. Ja, daarvan denkt men ook dat dat misschien ook met zo rond het Loofhuttenfeest geweest zou kunnen zijn. Omdat Petrus dan ook zegt van,
als Mozes en Elia verschijnen, van laten we voor hun ook tenten neerzetten. Dat we, kijk, want loofhuttenfeest, dat staat ook voor de, ja, dat de Israëlieten in de tenten daar woonden. Dan wil ik eventjes nog iets zeggen over dat het loofhuttenfeest ook staat voor de bruiloft van het lam. Je komt in de evangelie, kom je ook, je hebt ook de bruiloft van Cana. Daar wil ik toch even in het kort ook iets over zeggen. Ja, er staat ook niet echt bij dat het met het loofhuttenfeest was, maar dat zou wel heel goed mogelijk kunnen zijn. Jezus heeft wel iets met die bruiloften ook, hè? Want er staat dan ook, op de derde dag was er een bruiloft te Cana in Galilea. En de moeder van Jezus was daar en ook Jezus en zijn discipelen waren ter bruiloft genodigd. En toen er gebrek aan wijn kwam, zei zijn moeder, ze hebben geen wijn. En Jezus zeide tot haar, vrouw, wat heb ik met u van noden? Mijn uur is nog niet gekomen. Maar zijn moeder zeide tot hen en tot de bediende, wat hij u ook zegt, doe dat. Nu waren daar 6 stenen watervaten neergezet volgens het reinigingsgebruik van de Joden. En Jezus zeide tot hen, vul de vaten met water. En hij zeide tot hen, schep nu en breng het aan de leider van het feest. En zij brachten het. Toen nu de leider van het feest het water proefde, dat wijn geworden was. En hij wist niet waar deze vandaan kwam. Maar de bedienden die het water geschept hadden, wisten het. Riep de leider van het feest de bruidegom en hij zeide tot hem, iedereen zet eerst de goede wijn op en als er goed gedronken is, de mindere. Gij echter hebt de goede wijn tot dit ogenblik bewaard. Dit heeft Jezus gedaan als het begin van zijn tekenen te Cana. Ja, de Heer zal het beste voor het laatste bewaren. En wij mogen ook uitzien naar de bruiloft van het lam. Wat dadelijk in de hemel ook gaat plaatsvinden. Dan ga ik eventjes naar Matteüs 22. Daar heeft Jezus het ook over de bruiloft. In de gelijkenis. Maar dat heeft ook alweer te maken met, en dat heb ik het dadelijk ook nog over Openbaringen 19. En het is ook een waarschuwing die de Heer daar ook geeft. Mm-hmm. En het heeft eigenlijk ook alweer te maken met het spreken van Gabriël van vorige week. Toen hij het had over de 5 wijzen en de 5 dwaze maagden. Dat er 5 klaar waren om Jezus, de bruidegom, te ontmoeten. Maar 5 waren er niet klaar. En eigenlijk kom je dat hier ook weer een beetje tegen. Het koninkrijk der hemelen is gelijk aan een koning die voor zijn zoon een bruiloft aanrichtte. En hij zond zijn slaven uit om de ter bruiloft genodigde te roepen. Doch zij wilden niet komen. Wederom zond hij andere slaven uit met de boodschap. Zeg de genodigde, zie, ik heb mijn maaltijd bereid. Mijn ossen en gemeste beesten zijn geslacht en alles is gereed. Kom tot de bruiloft. Maar zij sloegen er geen acht op en gingen heen. De een naar zijn akker en de ander naar zijn zaken. Ja, dat is ook best een waarschuwing voor deze tijd. Van, ja, zorg ervoor dat je klaar bent
als Jezus onverwachts terugkomt, want hij zal komen op een moment dat je het niet verwacht. En Jezus zegt niet voor niets, waakt, want op een uur dat je het niet verwacht, kom ik. En heel veel christenen zijn op dit moment ook lauw. We denken, ah, dat duurt nog wel. En mensen zijn druk met dingen hier in de wereld. Kijk, natuurlijk hebben we ook wel onze dingen hier op aarde te doen. Maar we moeten wel echt in ons achterhoofd houden. Ja, dat ben je klaar om God te ontmoeten. De overigen grepen zijn slaven en zij mishandelden en doodden hen. En de koning werd toornig en hij zond zijn legers uit en verdelgde die moordenaars en stak hun stad in brand. Toen zeide hij tot zijn slaven, de bruiloft is wel gereed, maar de genodigden waren het niet waard. Ga daarom naar de kruispunten der wegen en nodigt allen die gij aantreft tot de bruiloft. En die slaven gingen naar de wegen en verzamelden allen die zij aantroffen, zowel slechte als goede. En de bruiloftzaal werd vol met hen die aanlagen. Toen de koning binnentrad om hen die aanlagen te overzien, zag hij daar iemand die geen bruiloftskleed aan had. En hij zeide tot hem, vriend, hoe zijt gij hier binnengekomen zonder bruiloftskleed? En hij verstomde. Toen zeide de koning tot de bediende, bind hem aan handen en voeten en werpt hem uit in de buitenste duisternis. Daar zal het geween zijn en het tandengeknars. Want velen zijn geroepen, maar weinige uitverkorenen. Ja, dat is ook echt weer een waarschuwing, want Jezus zegt ook in het laatste der dagen, van waar zal ik dadelijk nog geloof vinden op aarde? En je ziet hoe groot de afval wordt gewoon steeds erger. Heel veel kerken sluiten, heel veel kerken worden nu als entertainment gebruikt. Wijn- en proeverijen gaan gewoon helemaal, de kerk wordt gewoon omgebouwd tot een circus. En ja, is heel triest eigenlijk. Ga ik even naar Openbaringen 19. Want dat gaat dus dan ook over de bruiloft van het lam. En ik hoorde als een stem van een grote schare en als een stem van vele wateren. En als een stem van zware donderslagen, zeggende, halleluja, want de Heere onze God, de Almachtige, heeft het koningschap aanvaard. Laten wij blij zijn en vreugde bedrijven en hem de eer geven. Want de bruiloft van het lam is gekomen en zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. En haar is gegeven zich met blinkend en smetteloos fijn linnen te kleden. Want dit fijne linnen zijn de rechtvaardige daden der heiligen. En hij zeide tot mij, schrijf, zalig zij die genodigd zijn tot het bruiloftsmaal van het lam. Ja. En dan heb ik nog een verwijzing naar Jesaja 12. Dat is het dank, dat gaat over het danklied der verlosten. En gij zult dien dagen zeggen, ik loof u, Heere, omdat gij toornig op mij zijt geweest. Uw toorn heeft zich afgewend en gij vertroost mij. Zie, God is mijn heil, ik vertrouw en vrees niet. Want mijn sterkte en mijn psalm is de Heere, Heere. En hij is mij tot heil geweest. Amen. Dan zult gij
met vreugde water scheppen uit de bronnen des heils. En gij zult dien dagen zeggen, loof de Heere, roept zijn naam aan, maakt onder de volken zijn daden bekend en vermeld dat zijn naam verheven is. Ja, Jezus die ging ook naar het loofhuttenfeest, hè? Dat is in Johannes 7. Daar lees ik ook nog een stukje van. Daarna trok Jezus rond in Galilea, want hij wilde zich in Judea niet ophouden, omdat de Joden hem trachten te doden. Nu was het feest der Joden, loofhutten. En zijn broeders zeiden tot hem, ga van hier en reis naar Judea, opdat ook uw discipelen uw werken aanschouwen die gij doet. Want niemand doet iets in het verborgen en tracht tegelijk zelf de aandacht te trekken. Indien gij zulke dingen doet, maak dat gij bekend wordt aan de wereld. Want zelfs zijn broeders geloofden niet in hem. Jezus dan zeide tot hen, mijn tijd is nog niet gekomen, maar uw tijd is er steeds bereid. U kan de wereld niet haten, maar mij haat zij, omdat ik van haar getuig dat haar werken boos zijn. Gaat gij op naar het feest, ik ga niet op naar dit feest, omdat mijn tijd nog niet vervuld is. En nadat hij dit tot hen gezegd had, bleef hij in Galilea. Lees ik een aantal versen verder. Doch toen het feest reeds op de helft was, ging Jezus op naar de tempel en leerde. De Joden dan verbaasden zich en zeiden, hoe is deze zo geleerd zonder onderricht te hebben ontvangen? Jezus antwoordde hun en zeide, mijn leer is niet van mij, maar van hem die mij gezonden heeft. Indien iemand diens wil doen wil, zal hij van deze leer weten of zij van God komt, dan of ik uit mijzelf spreek. Wie uit zichzelf spreekt, zoekt zijn eigen eer. Maar wie de eer zoekt van zijn zender, die is waar en er is geen onrecht in hem. Jezus dan riep, terwijl hij in de tempel leerde, en sprak, mij kent gij en gij weet van waar ik ben. En ik ben niet van mijzelf gekomen, maar er is een waarachtige die mij gezonden heeft en die gij niet kent. Ik ken hem, want ik kom van hem en hij heeft mij gezonden. Jezus dan zeide, nog een korte tijd ben ik bij u en dan zal ik heen gaan tot hem die mij gezonden heeft. Gij zult mij zoeken en niet vinden en waar ik ben kunt gij niet komen. De Joden dan zeiden tot elkaar, waar zal deze heen gaan, dat wij hem niet kunnen vinden? Hij is toch niet van plan om naar de Griekse verstrooiing te gaan? Maar goed, dan zegt Jezus verder op dat feest. En op de laatste, de grote dag van het feest, dat is de zevende dag, stond Jezus en riep zeggende, indien iemand dorst heeft, hij komen tot mij en drinken. Wie in mij gelooft, gelijk de schrift zegt, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien. Kijk, en dat verwijst ook weer naar Jesaja 12. Dit zeide hij van de geest, welke zij die tot geloof in hem kwamen ontvangen zouden. Want de geest was er nog niet, omdat Jezus nog niet verheerlijkt was. Sommigen dan uit de scharen die naar deze woorden geluisterd hadden, spraken, deze is waarlijk de profeet. Anderen zeiden, deze is de Christus. Weer anderen zeiden, de Christus komt toch niet uit Galilea? Zegt de schrift niet dat de Christus komt uit het geslacht van David en van het dorp Bethlehem waar David was?
Er ontstond dan verdeeldheid bij de scharen om hem en sommigen van hen wilden hem grijpen. Maar niemand sloeg de handen aan hem. Dan ga ik nog even naar Leviticus 23. En de Heere sprak tot Mozes, spreek tot de Israëlieten. Op de 15e dag van deze maand begint het Loofhuttenfeest. Op de eerste dag zal er een heilige samenkomst zijn. Geen lei slaafse arbeid zult gij verrichten. 7 dagen zult gij de Heere een vuuroffer brengen. En op de 8e dag zult gij een heilige samenkomst hebben en de Heere een vuuroffer brengen. Het is een feest. Dit zijn de feesttijden des Heeren. En dan zegt de Heer nog verder erover. Wanneer gij de opbrengst van uw land inzamelt, zult gij 7 dagen het feest des Heeren vieren. Op de eerste dag zult gij vruchten van sierlijke bomen nemen, takken van palmen en twijgen van loofbomen en van beekwilgen. En gij zult vrolijk zijn voor het aangezicht van de Heer uw God. In de 7e maand zult gij het vieren. In loofhutten zult gij wonen 7 dagen. Allen die in Israël geboren zijn, zullen in loofhutten wonen. Opdat uw geslachten weten dat ik de Israëlieten in hutten heb doen wonen. Toen ik hen uit het land Egypte leidde. Ja, ik wou er alleen nog dit over zeggen. Je kan loofhuttenfeest ook vergelijken met dat wij hier nog in onze aardse tent wonen, dat is ons lichaam, en dat we dadelijk overkleed zullen worden met het hemelse. Dus het zijn ook allemaal hele mooie beloftes en betekenissen voor straks in de hemel, dat we dan, dit is eigenlijk wonen we hier ook in een loofhut, dat is ons lichaam, met al de gebrekkigheid en ja, wij trekken ook vaak door woestijnen heen en moeilijkheden heen. Maar wij zijn ook op weg naar het beloofde land, naar het hemels Kanaan. En daar mogen we naar uitzien. Ik wou vragen, Hans, of jij nu zo dat filmpje wil vertonen. Dat, nou, het is even hoe in Israël eigenlijk even als voorbeeld, ja, hoe ze